Ik ga wel proberen om een aantal dingen te noemen waar wij ons al mee bezighouden. En wij zijn Netwerk Democratie. We zijn een organisatie, een hele jonge organisatie. Eind 2010 zijn wij ontstaan. En eigenlijk uit drie verschillende organisaties die al heel veel deden. Zoals Burgerlink, het Forum voor Democratische Ontwikkeling en de Digitale Pioniers. Deze drie organisaties hadden eigenlijk al hele mooie projecten voortgebracht. Zoals Wat stemt mijn raad? Waarin stemmingen van gemeenteraadsverkiezingen inzichtelijk werden voor burgers. Petities.nl, nu nog steeds heel succesvol. Inmiddels 3 miljoen bezoekers gehad en iedere week tienduizenden bezoekers die meedoen aan petities. We hebben met het FDO, het Forum voor Democratische Ontwikkeling, onder andere Debatcentrum Lux opgezet, Cool Politics helpen opzetten, de digitale pioniers die bij ons betrokken zijn, hebben Verbeterde Buurt gesteund. Een heel mooi project waar burgers zelf kunnen aangeven wat er in hun buurt aan de hand is, waar daar ook oplossingen voor aandragen. En dat direct ook communiceren naar de mensen die daarvoor verantwoordelijk zijn in de buurt. Ofwel politics die eigenlijk het wetgevingsproces weegt en uitlegt aan burgers. Dat een beetje het spectrum van onze achtergrond. Er zijn dus waanzinnig veel projecten die wij, honderden projecten die daar al achter liggen. En daaruit zijn wij dus 2 jaar geleden voortgekomen. Omdat het ministerie van Binnenlandse Zaken en het ministerie van OCW hadden besloten om ons niet langer te ondersteunen. Wij hebben toen gezegd van nou, wij vinden het relevant om wel door te gaan en ook ons te richten op toch wel een veranderende samenleving, want inmiddels was er ook wel een en ander gebeurd, en zelf daar geld voor te gaan zoeken. En we zien onze taken in de volgende richtingen, dus we proberen te definiëren als een denktank. Dus we proberen allerlei verschillende groepen mensen bij elkaar te brengen in verschillende denktanks, waarin zij normaal gesproken misschien niet gewend waren om bij elkaar te zijn. Een klein voorbeeld is eigenlijk onze bijeenkomst gisteren. We waren gisteren met allerlei open data experts te gast in de Tweede Kamer bij mevrouw Verbeet. Daarbij was ook Pieter Wissemius aanwezig namens de Wetenschappelijke Raad voor het Regeringsbeleid. En wij mochten een top 5 van aanbevelingen doen over open data aan het parlement. En dat was een bijzonder leuke, interessante bijeenkomst. En nou, volgens mij is er ook wel een intentie om een en ander daarmee te gaan doen. We zijn zeker niet onkritisch, maar we gaan er wel vanuit dat die sociale media ook nieuwe kansen voor de samenleving en voor de democratie bieden. En door het internet ziet het democratische proces ziet kans om zich steeds dieper te vertakken in onze samenleving. Ook buiten de, of misschien wel soms juist buiten de reguliere overheid om. Het geeft burgers nieuwe instrumenten om zich te organiseren, te participeren in het democratische proces en zich te informeren over besluitvormingsprocessen binnen de overheid. Het betrekt geïnteresseerden bij allerlei soorten van burgerinitiatieven. We hebben inmiddels een G500 die zich weer baseert op een Belgische G1000. Van de hier aanwezige Van Rijbroek. En een half jaar geleden zag je hoe wereldwijd allerlei Occupy-nederzettingen opkwamen. Ook het Arabisch burgerverzet verspreidt zich van land naar land, onder andere aangezwengeld door social media. Dus de democratische innovatie houdt niet meer op bij de landsgrenzen. Maar door deze veranderingen schuurt er ook van alles in de samenleving. En eergisteren hadden we een conferentie en daarin hadden wij de voorzitter van de Raad voor Openbaar Bestuur, de heer Wallagen, uitgenodigd. En die benoemde het als volgt: het systeem is doodziek, maar de hoofdrolspelers voelen zich kiplekker. Niet de burgerinzet of de betrokkenheid van burgers zijn het probleem, maar instituties die met de maatschappelijke veranderingen maar moeizaam overweg kunnen.
als de instituties de samenleving niet leren te begrijpen, zal hun relevantie dreigen steeds verder af te nemen en hun positie daardoor ook verzwakken. Dus burgers zullen zich op andere manieren gaan organiseren, die komen er wel uit, om de oude instituties heen. Maatschappelijke veranderingen zetten ideeën over eigenaarschap en delen, relatie tussen burger en instituties, centrum en periferie op scherp, evenals die tussen verschillende groepen. Sociaal-economisch, nou, dat is al aan de orde geweest, hoog en laag opgeleid, maar ook tussen generaties. De afgelopen jaren is er waanzinnig veel geschreven over wat er allemaal aan de hand is in de democratie, en daar heeft u ook al uitgebreid aan verwezen. Een omvangrijk NWO-onderzoeksprogramma Omstreden Democratie. De discussie over de diploma-democratie die al meerdere keren aan de orde is geweest. Hier in de zaal zit ook Yvonne Zonderop, die een prachtige serie voor de Groen Amsterdammer heeft gemaakt en ook met een mooi boek daarover uitkomt over 2 weken. Het ROB-rapport, Chantal Mouffe, die met het concept postpolitiek over het verdwijnen van de politiek uit de politiek, wat eigenlijk ook weer aansluit op uw verhaal. Boeken als die van Rijbroek opnieuw over populisme. Nou, er is van alles gebeurd. Maar er zijn ook ontzettend veel initiatieven geweest van de nieuwe generatie. En de initiatieven die ik me nog heel levendig kan inbeelden, dat waren die van onder andere Lux Voor, een aantal jaren geleden alweer, die allerlei toekomstscenario's opstelden om de dwars door de politieke partijen heen. Uiteraard Meili Vos met haar Alternatief voor Vakbond, die toch al wel vrij vroeg voorzag dat de discussie tussen jonge ongeorganiseerde werkenden en ouderen op scherp zouden komen te staan. En recent richtte Joop Hazenberg de partij 2030 op en afgelopen weekend was er opnieuw die G500. Ondanks het opbouwende karakter van dergelijke initiatieven krijgen nieuwe generaties met hun projecten toch maar moeilijk toegang tot de hogere echelons. Maar ik grijp graag terug op het transitiedenken. Daar ben ik wel enthousiast over. Het transitiedenken gaat ervan uit dat verandering niet uit het systeem zelf kan komen. In ieder geval niet alleen. Zij noemen dat de regimepartijen. Regimepartijen kunnen alleen op veranderingen komen dankzij nichepartijen. Nou, zo zie ik onszelf graag, namelijk een nichepartij die samenwerkt met regimepartijen aan oplossingen. En dat er dan structurele veranderingen uit kunnen voortkomen. Langzamerhand wordt namelijk pijnlijk duidelijk dat het systeem er zelf niet uit gaat komen. Wij moeten te hulp schieten.